Welkom bij de AVOEK. Volg je ek een taalkursus Friesk? Maak je een kar uit een van de cursuslocaties en meld je aan. Wat voor cursus is er om het Fries schreeuwen te leren? Daarvoor hebben we de schreeuwcursus Schreeuw maar Friesk 1 en 2. En die bestaan beide uit 10 lessen van 2 uur weeks. Hoe ziet een cursusles eruit? Wij beginnen altijd met een stukje uitles. Dat kan op Edefriesk en op het boord. De behandelde staveringsonderdelen worden dan oefenen aan de hand van verschillende opdrachten. Wij gebruiken een soort leesteksten in de les om het woordbeeld te verstevigen. Dat is ook goed voor het schreeuwen. En we doen een soort schreeuwopdrachten en dictées. Ik ken in het Fries schreeuwen. Binnen de rozig cursussen over de taal? Ja, wij hebben 2 nieuwe modules, Friesk en Friesland 1 en 2. En daar gaat het om het verdiepen van het schreeuwen van de taal. Dus wat liniger schreeuwen. En daar is een soort omdenken van de literatuur, toneel, film en geschiedenis van Friesland. Ik heb geen tijd voor een groepscursus. Wat nou? Dan kies ik thuis aan de slag met de boeken, omdat de antwoorden achterin staan, kies dan zelfs de opdracht naaien. En het is echt mogelijk om via Edefriesk aan de slag te gaan. Wat is Edefriesk? Edefriesk is dus digitale leerplatform en daar staan een heel soort teksten op insprutsen die kist aanluisteren, die kist lezen. Er zijn een heel soort opdrachten die je doen kist. Alles wordt naaien terug de computer en als het verkeerd is, dan krijg ik een stukje feedback. In 2018 bestaat de AVOEK 90 jaar. Zoek van meer nice en activiteiten op avoek.nl of breng een visite aan ons boek- en cadeauwinkel in Ljouwert. Want Sjen!